Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Goed hoor. Alles lekker? Nou, dat niet. Wat vindt u hiervan? Gezellig met die hond buiten? Ja, dat wel. Gezellig hè? Ja, heel gezellig. En de hond, hij heeft het een beetje koud, hij bibbert een beetje. Ja, want hij heeft die voorpoten weggeschopt. De voorpoten? De Oh, sokken. de sokken. Maar die sokken worden toch nat? Nou, dat hij niet vastvriest. Oh, dat hij niet vastvriest? Oh, anders kan hij niet vastvriezen, hè? Ja. Oké. Alhoewel het niet echt vriest hoor, geloof ik. Het vriest niet, het dooit. Het dooit. Want het water is niet echt ijs, toch? Nou, het ziet er fantastisch uit wel. Ja. Heel Ja, toch? mooi land. Heel mooi. Ja, Lekker. Dat de kerstkaart al weg zijn. Ja, dus of kers hè. De kers met die ballen hè. Sneeuw, water, een witte kers moeten krijgen. Maar jammer genoeg is het niet zo. Waarschijnlijk een wit jaar. Oké. Kees, kom op. Het gaat vaker sneeuwen. Na hoeveel jaren nog? Ja, 31 jaar. Na 31 jaar? Ja. Oké, dit is echt zo gesneeuwd. Ja. Oké, fantastisch. Ik ga gewoon filmpjes maken. En dan worden ze lekker gepost. Gezellig hoe mooi Nederland ook is met de sneeuw. Hè? Ja toch? Vooral dat. Nou, geweldig. Maak er een feest van. Dat gaat lukken. Kees, ben je naar de koffie? Naar de koffie. Je gaat niet lekker, Kees, naar de koffie. Ja toch? Ja. Maar dat is ook een verplichting naar buiten met die honden. Ja, maar dan ga je ook naar buiten, hè? Ja, dat is zwaar. Dan gaat hij ook naar buiten natuurlijk. Maar het blijft een mooi ding sneeuwen. Het gaat harder sneeuwen nu. Ja. Het begint weer harder te sneeuwen. Echt nog niet weg. Nee, mij gaat de hele dag sneeuwen vandaag. Ja? Ja. Maar het is een fantastisch iets, zoiets hè, om mee te mogen maken. Om mee te mogen maken. Ja. Zeker nu, want dan komt het kijken. In het verleden kwam het vaker, maar nu is dit echt een... Ja. Dit is echt... Alle appjes die je ziet zijn sneeuwfoto's. Ja, nee. Ik ga het ook posten natuurlijk, want ik vind het mooi om te delen met mensen. Okay. Om mooie gesprekken te hebben met mensen hier. Ja, ik ben naar buiten geweest. Ja, u bent naar buiten gegaan om te genieten van het weer. En het te zeggen, het is gezond hè? Ja, dat sowieso. Ja, in plaats van binnen zitten de hele dag. Ja, dus weer of geen weer, we gaan naar buiten. En wij van Culturo TV die zijn overal. Ja. Culturo TV speciaal voor jou. Kom maar Kees. Ja? Ja? Kent u Culturo TV? Ik ken het niet, maar ik ga het opzoeken. Zoek het op. Culturo TV speciaal voor jou. Hier in Rotterdam. Ja, we gaan verder tot de volgende keer. Geniet ervan. Je weet maar nooit. En maak je geen sneeuwpoppen. Komen de kleinkinderen niet? Ik ben niet zo gezegend. Nee? Nee. Maar het is wel leuk. Kinderen. Oké. Dan kan je ook geen kleinkinderen. Nee. Maar misschien dat er andere kinderen komen spelen. Nou, we wonen daar, hè, dus dat zit vol met kinderen op de binnenplaats. Ja, en de zon gaat schijnen, zie je? Ja, dus daarom. Ja. Nou, dus en een sneeuwpop maken, er is genoeg sneeuw. Maar ja, het vriest niet, dus het gaat weer dooien. Nou, ze hebben gisteren geloof ik grote kegels gemaakt en die staan er nog. Die staan er nog. Dus het vriest niet hard. Nee, want het is een beetje natte sneeuw. Ja. Beetje nat, ja. Nee, geweldig. En het is voorzichtig rijden mensen, je ziet het. Ja, iedereen rijdt voorzichtig. Ja, mensen moeten voorzichtig oversteken, want het blijft glad natuurlijk. Ja. En als je rijdt en de auto, je ziet dat mevrouw, wees je voorzichtig daar, de auto die stopt. Ja, het blijft een dingetje, maar het is ook leuk. Vooral voor de kinderen vooral, hè? Na zoveel tijd. En als het gaat vriezen, kunnen ze nog schaatsen ook. Ja, ik zie wel, alhoewel, ik kan niet zeggen, ik zie wel weinig schaatsers, want het heeft heel lang niet gevroren. Ja. 's Winters. Kees, kom op, ik wil naar binnen. Nou, geniet ervan. Ja, oké. Ja, graag gedaan. Blijf ons volgen. Culturo TV speciaal voor jou. Ja? Oké, fijne dag hè. Dag mensen, u ziet het hier in Rotterdam. Het heeft behoorlijk gesneeuwd. De mensen die genieten ervan. De een gaat aan het werk. Weer of geen weer. We gaan op stap. En ook op deze zondagmiddag. Het is al nu in de middag 12 uur geweest. Dan gaan we kijken wat de mensen vooral doen. En natuurlijk, het blijft een mooi ding. En Culturo TV gaat voor u op stap. En dan gaan we kijken wat de mensen vooral doen. Hey, mensen gespot hier in de verte. Eindelijk komen we mensen tegen hier in het bos. Culturo TV hier op pad. En we zien een paar mensen lopen. Heerlijk is dat als je mensen tegenkomt. Hey, ja, er zijn een paar. En niet een enkeling, honden,
mensen hier lopen. En genieten van het weer. Want eigenlijk is het ook genieten hoor. Dus als je goed inpakt, dus een goede jas, dikke jas. En goede wandelschoenen, dikke schoenen zodat het niet nat wordt. Dan is het te doen. Dan heb je het niet koud. Dan mag het nog zo hard sneeuwen. Dan heb je het nog lekker ook. Daar komen de honden. Wow. Daar komen de honden op en zo. En dat is allemaal lekker. Dat is allemaal. Goeiedag heren, alles goed? Hallo. Alles lekker? Ja, Lekker genieten van de sneeuw, hè? Lekker heerlijk is dat, hè? Ja. Mooi, hè? Heel mooi. Ja. Zo, fijne dag. Fijne dag, iedereen. Oké. Hoi, hoi. Alle mensen, heerlijk, hè? Wat een heerlijk weer hebben, hoor. Happy New Year. Happy New Year. En dat was het hier, mensen, lekker spontaan. Die ook aan het wandelen zijn hier in het Kranenbos. Ja, hier zit het sneeuw. Het is heerlijk, het is lekker. Je kunt in de Suriname zouden we dus regen baden hier. Baden in de sneeuw. Om het zo te zeggen, zo gek hè. Ook hier kun je prachtige vogels aan het spelen. Nog steeds Kranenbos mensen. En dat wat u hier ziet voor ons liggen, dat is allemaal water. Water. En het water is nog een beetje bevroren. IJs, dat kunnen we zien. Alleen, het is niet zo stevig, maar het is ijs. Als je erop gaat, dan ga je wel naar onder hoor. Dus dan ben je grap. En dan ben je grap. Maar het is hier een loopbrug over het water. En als je verder kijkt, dan zie je bijna niks. Het is allemaal water daar wat je ziet. Hè? Een brug over het water. Maar je ziet helemaal niet ver op dit moment. Nog steeds Kranenbos hier. En dan zie je nog mensen door het ijs, dus de sneeuw, rennen, joggen. Want dat hoort er nog steeds bij. Hè? Blijven bewegen. Dat moeten we blijven doen allemaal. Weer of geen weer, blijven bewegen. En dat allemaal hier in Rotterdam. Dankjewel voor het kijken. Dit was het weer een Cultuur TV speciaal voor jou. Hier Kranenbos. Badam, badam. Boedoem, boedoem. Ja, je ziet wel een sneeuwpop. Een sneeuwpop met arme mensen, je ziet het hier. Die heeft nog een mooie oorverwarmers aan. Heel prachtig hè. Sneeuw. En de sneeuwpop die zegt hallo. Hallo, lekker weer mevrouw. Hoe gaat het met u? Ja, maar gaat goed. Lekker sneeuwpop. Genieten we die mooie, prachtige... U bent aan het genieten van het mooie prachtige weer. Ja, zeker. Zeker weten, een mooie sneeuwpop. Ja, zeker. Ja, en hoe gaat het met u? Kunt u het nog aan met het weer? Ik wel. Ja, Ja? natuurlijk wel. Tuurlijk wel. Je bent hier geboren. Nee. Nee? Ik kom uit welk land? Afrika. Afrika. Zit hij zo in Afrika? Laat maar kijken. Ik ben niet zo donker. Laat maar kijken, even kijken. Uit welk land komt hij? Mag ik raden? Nee, jij gaat niet raden. Jawel, ik ga raden. Ik Ja, hoor het aan zeg die maar. accent. Ja? Ga je mij filmen? Mag dat? Als je het wil. Krijg je €1000 voor jou. Hoeveel wil je? €1. Ik kom uit Boekarest, Ja, Roemenië. op Boekarest. Heel. Ik kan ook lekker skiën daar. Dus Oh, daar kan je ook skiën. ik vind lekker mooi. Daar is mooi weer, geweldig. Fijne dag. Nou, geniet ervan hè. Lekker genieten van het weer. Mooi. Ja, je ziet het. De auto's rijden lekker door het weer.
prachtige beelden vanuit het natuur hier in Nederland, Kralensebos, Rotterdam. Dan hebben we van die mooie beelden hoe de auto's door sneeuw rijden. Kinderen die spelen. Hè? En zo gaat het maar de hele dag door. De een vindt het fijn, de ander zegt nou voor mij niet. Misschien maar een lekkere bakje koffie. En dan smelt ik lekker binnenweg onder een heerlijke warme elektrische deken. En dat allemaal kan natuurlijk hier in het prachtige natuur, Kralensebos. En daar genieten we natuurlijk. Heel veel mensen die gaan erop uit, die gaan genieten van het weer. Want met dit weer dan, ga je lekker een sneeuwpop maken. En dat kunnen mensen van genieten. Papa, wil je de auto ophalen? Ja. Nee, maar ik voel mijn tenen echt serieus niet meer. Het is zo fijn, het is helemaal nat. Die oorwormen. Oh. Ze zijn helemaal nat. Kijk eens welke schoenen je aan hebt gedaan. Ze zijn helemaal nat. Ze horen zijn. Kom maar de schoenen weg. Oh, laat het niet aan die meiden zien. Ja, natuurlijk. Na zo'n lekkere wandeling door het bos. Even een bakje thee, muntthee, daar gaan we genieten van. En kijken we lekker hoe de mensen gaan genieten van het allemaal. Kralensebos nog steeds. Ik van vanuit binnenuit even kijken hoe het buiten is. Maar intussen genieten wij van een lekkere kopje thee hier. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.futuro.com for the generation them.